Hallo mensen, en Nicky legt maar uit wat er is. Hallo mensen, we zijn in een RPG game, ook wel genaamd als Pinewood Computer Core, en het is een sci-fi RPG game, en eigenlijk het doel in deze game is zorgen dat dit grote ding wat je hier ziet niet laten ontploffen. Snap jullie het? Hij koelt niet echt bepaald af. Nee, dat weet ik. Ik weet ook niet hoe je het af moet koelen. Dat is het grappige juist. Maar kijk hier boven ons. Ik zie allemaal ventilators hangen. Is dit een waterkoeling of zo? Dit is water, dit is lucht, dit is alles. Ja, een waterkoeler is ook lucht, maar... Dat weet ik, maar je snapt wat ik bedoel. Het is waterkoeler, er zijn ventilatoren, er zijn nog meer ventilatoren, er zijn nog meer ventilatoren. Ja, dat is een normale computer ook, maar heeft deze processor waterkoeling of alleen een koeling? Waterkoeling, want ik heb straks iemand horen zeggen dat hij de waterkraan moet open draaien. Okay. Ik heb eigenlijk ook een computer met waterkoeling. Gaaf. Ook zo groot als deze? Nee. En mensen, dit level is zeg maar gigantisch. Om het zacht uit te drukken, zeg maar, dit level is gewoon gigantisch. Ik heb nog nooit zo'n groot level gezien wat niet lekte. Lijkt niet, hè? Oh ja, het is zeg maar geen water, het is een koolvloeistof. Ja, dat is de... Je weet wel, dat spul wat ze in de nucleaire reactor in spuiten bij Tackett. Ik ga wel even naar Power Generator Room. Oh, die room, ja, daar werd ik neergezet. Daar kun je niks doen, dat is gewoon één knop en die moet je dan onder controle houden. Gewoon één knop. Wauw, oh, Power Generator Room. Oh nee, dat is die ben ik nog nooit geweest. Oh nee, de knop flipt hem uit. Hou hem onder controle. Oké, oh Jordi, ik mag hier alleen maar in, want het staat Atrus personeel only. Ik ben hier nog nooit wacht, hier ben ik wel uit ervan geweest. Oh, ja. Ik weet meer van computers af als jij, hé, knop. Ja, hij staat nog op de noodstroom. Hij moet op de mainstroom zitten. Ik ga niet naar de lichtjes zitten. Door, hè? Daar staat het systeem, zeg maar. En de rest van ik hoor zijn die grote motoren achter hier die aan het overgrippen zijn. Nicky, waar ben je? Ik ben hier bij de monorail, maar iemand had hem eraf geknald. Je zit er een monorail en ik heb ook geen computer. Ja, hij is zo groot jongen, wat dacht je dan? Of we wel fiets er rond gaan. Is in Malevolence. Nee, maar we moeten daar niet heen, als je die rilt. Maar wist je dat zeg maar in de deeltjesversneller in Zwitserland, zeg maar, daar fietsen, daar gaan ze met fietsen heen en weer omdat het gewoon zo groot is. Lockdown blast door Pinewood Builders. Mogen je niet naar binnen. Saai, hè? Mm-hmm. Ik ga die ras voor, ik wil weten waar die uitkomt. YOLO, ik ga mee. Oh ja, Nick, ons nieuwe motto, hè? YOLO. YOLO, spring voor een gebouw. Hè? Voor een gebouw, oké. Okay. YOLO, spring voor een gebouw. Zo voor een gebouw. Is goed, dan gaan we filmen. YOLO, spring voor een gebouw. Dan weet je wat dat het best wel pijn doet als je een faceplant in een beton doet, zeg maar? Headbutt. Ik heb nog 3 internetbrowsers. Echt? Leuk. Ja, Google Chrome, Internet Explorer en Firefox. Ze kunnen het altijd vrienden niet met elkaar vinden waarschijnlijk. Want ik had al, ze gingen elkaar blokkeren of iets. Ik weet het niet meer. Ik heb niet zo goed als jij. Ja, oké. Okay. Ik heb het goed fatsoenlijk. Moet ik ook zo even bij jou bestellen? Nee, ik heb geen geld. Ik ook nog niet, maar dat gaat het niet. Ik ook nog niet, maar daar gaat het niet om. Het gaat om het idee, dan spaar je voor die. Dat is zeker goed. En dan zit meteen 2 schermen. Ik heb geen eens plek voor 2 schermen, jongen. Ik heb net plek voor 1 scherm. Ja, maar dit is 19 inch, niet 21 inch. Past wel. Ik zeg jou, past wel. Ik snap nog steeds niet hoe je die monorail gemold krijgt. Ik snap nou ook om er een monorail in dit level zit.
En hier aan die linkerkant ziet u een nucleaire raket. En een computer? Wat de devil? Aan die rechterkant. Wat de devil bullshit, jongen. Wat is dit? Oh, wist je nog niet? We zitten maar in een militaire basis en dat is de supercomputer. Oh. Serieus? Was dat... Misschien, ik weet het niet, want die raket maakt me een beetje... Ja, ik weet het niet met die raket. Een monorail en... Ja, wat, een monorail is heel normaal. Ja, oké, okay, ik kan er op een printplaat zitten, weet je, dat die dingen zijn. Het is geen printplaat, hè, vriend. Het is niet dat wij gekrompen zijn naar moleculaire grootte, hè. De computer is gewoon groot, niet dat wij klein zijn. Ik doe gewoon YOLO. Is too high, ik heb een beetje doel. Nou mensen, als jullie in de chat gaan lezen, merk je dat ik weet niet wat over verhit raakt. De core is overheating! We are... Ja. We're turning it down, cool it down. It's going down. Button. No, not touch, oké. Zet dat erop? Ja, dat is helemaal inzoomt. Hij moet, nee, dit is de koeling, die moet aan. Heb je hem groen of heb je... Jij hebt hem net... Kom! Hij moet zijn. Als hij rood staat, is hij goed. Oh, echt? Oké. Okay. Dat ik bench. Jij bent niet de computer-expert, ik weet niks van computers. Dus ik vertrouw nu 100% op jou. Ik heb nog nooit in de computer rondgelopen, hoor, even dat je het weet. Ja, maar er is geen computer, er is maar een gebouw waar een gigantische computer in staat. Oké, nee, dan moet hij uit. Aan, dus rood staan. Oké, okay. Ja, met mijn computer brandt ook altijd een rood lampje en een blauw lampje, maar nooit de groene, dus ik denk het ook. Ik denk dat we hier iets moeten doen. Oh, dit, hier mogen we niet in. Jode. Kijk die ventilatoren. Wat dacht je van, we gaan deze luik gebruiken om erin te komen? Ah, ja, je bent slim. Wat lekker. Ik weet niet waar ik ben, maar... Oké. Okay. In the belly of the beast. Nee, een, ik weet niet waar ik ben. Dit is de video buikdriver. In de buik van het data-etende beest. Of gewoon een harde schijf. Lijkt het wel op. Can you hand me the nuke? Placing nuke in mainframe. Naar je uit. Als je hier gear in mocht hebben, zou ik gewoon een handgranaat naar beneden knikkeren en dat ding. Dan blaas je de miljoenen terabytes aan geheugen. Ja, dat weet ik. Dan crasht die helemaal. En dan geef ik jou de schuld. Wat? Ik ben niet een computerexpert. Computer, dat wil het niet werken. Gooi je granaat in. Alleen zou ik er een SSD in doen, ja of nee? En wat? In deze computer hier? Hoe wil je die aan gaan plannen? Nee, niet hier. Weet je überhaupt wat een SSD is? Nee. Iets met drie letters. Dat is dat je computer binnen 3 seconden opgezakt is. Oh ja, doe dat. Misschien. Is die monorail net zonder... Zijn we serieus nou bij de ingang? We hebben heel pad rondgelopen van niks. Nee, dit is niet de ingang. Wat is hier beneden? Geen idee, maar ik ga zeg maar proberen de... Oké, okay, jij gaat de ventilator zoeken en ik ga de ventilator zoeken. Als je die het eerst heeft gevonden, geeft hij geel. Goed, hallo. Oh, hoe kom jij hier nou zo snel? Ik ga hierin. Ik zoek de ventilatoren. Hier zijn... Oh ja, sector D. Waar staat dat voor? Oh, die D staat zeker voor, oh, hier, snap je. De code in. Ja, maar dat is juist het probleem, ik weet de code niet. Dus code overal. Nee, ik weet de code niet. Het is alleen maar 8901235. Alleen, die werkt alleen op de mainframe en niet op dit ding. Kijk maar, ik zal het even in toetsen. Wacht, eerst moet ik clear doen, want ik weet niet waar iemand het ingetikt. 8901235. Dat is de geheime code van deze basis. Dat kunnen we wel geheim houden, hè? Mensen die kijken. Die hebben niks gehoord. Het werkt niet eens, maar goed.
Huh? Waar? Niet jawel, die gaan altijd, die gaan van links naar rechts open, of van rechts naar links, zeg maar. Kan je... Oh ja, daar heb je wel, als je helft een lijk hebt, omdat er zoveel deuren zijn in dit level. Maar als er maar iets van 5 deuren tegelijk open gaan, dan krijg je lijk. Oh kijk, heb je nog meer ventilators? Kijk joh, die waren er als budget in, dus hebben ze hem erop geschilderd. Jee, jee. Ik moet nou aan een computer denken, aan een jochie die zegt van, kijk, dit is mijn nieuwe computer. Er staat zo'n kartonnen doos en dan zo'n, gewoon zo'n computer opgetekend, help, zeg maar. Help, help. Jij eerst. Hier, nee, dat is admin controle, dat kun je niet. Ja. Oh, admin controle, daar ben ik goed in. Nee, daar ben je niet goed in, kom mee. Ja, maar ik wil daar, ik wil hem laten crashen. Oh, dit ding, hallo, groot kanon. Die wil ik in kopen, die dingen. Waarom hangt die? Dat is echt de meest falende geweer in Roblox, weet je dat? Dat is grappiger. Power plus generators. Hier zijn we toch al geweest in dit onderstation? Wat is dit? Waar? Ja, ik weet niet hoe je het helemaal boven komt. Dat vraag ik me nog steeds af, zeg maar, hoe je helemaal bovenaan komt bij de ventilators. Bij de main ventilators van alles. Stroom is goed. Ja, die waar ben je? Core heen aan het lopen, maar... Ik weet niet hoe je bij die cooling fans zijn kunt komen. Hoe is het daar? Ik weet niet, ik liep echt tegen. Misschien tegen de kern van 400 van 1000 graden? Nee. Hier is het niet. Ik ga die cool... die gaskraai, die cool radar kraai volgen. Oh, nou zie ik het. Aha, daar komt een lift naar beneden. Daarom werkte de zooi niet. Er moet een lift nog naar beneden komen. Snel, kom naar de admin room. Yo, kom eraan. Ik heb niet de kloot helemaal geschoten, dat kanon. Nee, dat kanon, dat schiet niet eens. Dat is grappig uit. Ik heb hier een keer... ik weet exact wat het kanon doet, hou het aan maar op. Het schiet lucht en het duwt je omver. Let's save the core! Sommige mensen vergeten dat ze gedecontaminated worden, maar dat boeit helemaal niet. Ik wil net zeggen, want we zijn te laat, we zijn je vergeten. Snel naar boven. Ik ken alleen het flatgebouw, maar het is gewoon een fucking cooler. Gewoon naar kijken. Ja. Dus zijn we de lucht inlaatbuizen die vanaf hier boven komen. Ah, we zijn er. Sector C, security admin control. Ik hoef geen security, ik heb overal access voor. Yo, ik ben security. De deur gaat langzaam dicht. Warning, active depressurization chamber. Oh, hier mag ik klingen binnen. Ik ga me af dat je hier gewoon dood gaat zelf. Dat is allemaal wel cool gemaakt lijkt. Als jullie zeg maar naar dood gingen. Die dingen anders dan hebben. Alleen de koele heb ik niet. Oh mijn god. Kijk dit dan, op de sterren gaat alleen maar om waardeloze rommel. Oh. En om deze ook. Oh mijn god. Oh ja. En waarom staan hier 4 computers als er 1 computer is? Nou, omdat je maar computers nodig hebt, om weet ik veel. Hij wil zijn, je weet wel kijken. Ja, je weet wel. Hij wil geen virus of spam op deze computer krijgen. Spyware. Core temperature. Oh. Controleren.
Oh. Ik heb de... Ik laat hem maar aanstaan. Wat doe jij? Hij gaat hem uitschakelen. Ik heb een idee. Ga jij naar de koelcellen toe? Naar de... Je weet wel waar we toen waren, die cooling shit. Dus jump hier naar beneden misschien, of zo, en dan ga naar die... de koeling... koelingwater, dat moet uitstaan. Je wilt alles opblazen. You get it, my friend, you get it. Oh. Ah. YOLO! You. Bounce, baby, bounce, bounce. Ja, ja, nee, damn it. Zeg gelach is toch niet wat gemaakt, jongen. Ik ben YOLO junkie. Nicky, we hebben een probleempje. Ik zit vast.